Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze zaterdag de 30e mei. Een kort overzicht van het nieuws en het weer. ...18 jaar na een gewelddadige woningoverval in Vlissingen doet de politie een nieuwe getuigenoproep. In 2008 werden de eigenaren van familiepark De Kanovijver thuis overvallen. De politie hoopt nu alsnog de gouden tip te ontvangen en besteedt maandag in het programma Opsporing Verzocht aandacht aan de zaak. Bij de overval op de Kanovijver, die in 2024 de deuren sloot, werd een aanzienlijk geldbedrag buitgemaakt. De bikini en de zwembroeken mogen weer uit de kast, want de buitenbaden van de gemeente Terneuzen zijn weer open. Maar er zijn dit jaar wel wat dingetjes anders. Zo is er extra toezicht en moeten mensen zich van tevoren registreren. De maatregelen zijn ingevoerd na jarenlange overlast bij de buitenbaden. De badgasten hopen dan ook dat de situatie nu verbetert. Misschien nou nu de overlast vanuit België klaar is. Ja, en dan is het voor iedereen leuk om te komen zwemmen. Al verliep het vanmorgen nog niet zo soepel met het registratiesysteem. Toen ik eraan kwam, dan werkte het passysteem nog niet, maar ik kom hier elke week. Dus bij mij was het wel zeker dat ik een abonnement had. Ik wou het hier testen vandaag, maar nou is het nog niet gelukt. Misschien dat ik straks nog even probeer bij als ik weer wegga. Of kijken of mijn pasje echt werkt. Ondanks de opstartproblemen stonden veel bezoekers te trappelen om een verfrissende duik te nemen tijdens deze warme dagen. We hebben er een hele week aan afverlangd. Ja, want het was warm, hè? Ja, veel te warm. Dus nou mijn beste manier het buitenbad, maar ja, het ging niet eerder open. Het was wel warm, ja. Dus toen ben ik maar in de kreek gaan zwemmen. Nou, dat hoeft voorlopig niet meer. De buitenbaden van de gemeente Terneuzen zijn nog tot 30 augustus open. Voetbalvereniging Groede bestaat 100 jaar. Een bijzondere mijlpaal, want veel clubs op de dorpen zijn de afgelopen jaren gefuseerd. Volgens voorzitter Erik van den Hemel is daar een goede verklaring voor. Er is best wel veel jeugd in ons dorp. De school is goed bezet, dus daar werk ik ook door. En ook voor de kinderopvang, die zit ook hartstikke vol. En actieve vrijwilligers, dat is natuurlijk zeer belangrijk. We hebben trainers nodig, begeleiders, ouders die bij de auto rijden en zo. En dat gaat hier hartstikke goed. Ook de jeugd voelt zich thuis bij de vereniging. Vooral hier om bij Groede fit te spelen en ook gewoon leuk te voetballen met iedereen. Heel leuk om te voetballen en ik vind het ook een hele leuke club. Dat ze kunnen voetballen in hun eigen dorp is een groot voordeel. Kan je gewoon lopend of fietsend naar het voetbalveld gaan, of naar de training. En dan hoef je niet zo ver te rijden of zo. Vandaag stond de jeugddag op het programma. Volgende week zaterdag viert de club het 100-jarig bestaan met een groot feest. Want daar is alle reden toe. Voor de toekomst ben ik niet pessimistisch. Dus ik hoop dat we daar nog jaren kunnen blijven voortzetten. In het schoolmuseum in Terneuzen lijkt de klas van vroeger nog springlevend. Maar zonder nieuwe vrijwilligers dreigt die geschiedenis voorgoed te verdwijnen. De huidige ploeg bestaat nog uit 14 mensen, waaronder vrijwilliger van het eerste uur, Ina Magermans. Van 2011. Dus nadat ik gestopt ben met werken, met lesgeven voor de klas, ben ik gewoon vrijwilliger geworden hier in het schoolmuseum. Want u komt uit het onderwijs? Ja. Wat heeft u gedaan? Basisschool in Zuiddorp, daar heb ik 41 jaar voor de klas gestaan. Die ervaring nam ze mee naar het museum en weet dus als geen ander wat het belang van het museum is. Het schoolmuseum dat is een verzameling van al de vroegere leermiddelen. Vanaf 1850 ongeveer hebben we materialen. Gewoon om die historie in leven te houden. De kinderen mee te geven naar het schoolse leven van weleer. Maar zonder genoeg vrijwilligers wordt dit volgens voorzitter Martin Stolk een probleem. Onze vrijwilligers zijn een beetje op leeftijd. Je ziet ook een natuurlijke afvloeiing. En je ziet ook dat mensen, met alle respect, je wordt wat ouder, je kan wat minder bukken. Je kan die spijker niet meer in de muur slaan als het mag. Ja, het zijn toch van die dingen, die heb je toch brood en brood nodig om als museum hier open te blijven. En daarom is het museum op zoek naar enthousiaste vrijwilligers. Mensen die echt zin hebben om in het mooiste museum van Terneuzen rond te lopen. En die gewoon zin hebben om iets te betekenen buiten het dagelijks leven om voor de bezoeker. Het was vandaag zomers in Zeeland met temperaturen van 23 tot 25 graden op de stranden en vlak aan zee.
tot in het oosten van Zeeuws-Vlaanderen een maximumtemperatuur van 26 à 27 graden. Er waren daarbij flinke zonnige perioden en vanmiddag ook nauwelijks bewolking. En dus was het ideaal weer voor een fietstochtje, een middagje op het strand of lekker rondslenteren op een braderie zoals hier in Oost-Soeburg. Vanavond is het eerst nog droog, maar later trekken vanuit België enkele onweersbuien binnen. En vooral in Zeeuws-Vlaanderen en mogelijk ook Beveland hebben we daar vannacht mee te maken. Elders in de provincie blijft het droog en wisselen wolken en opklaringen elkaar af. En het koelt af naar 14 tot 17 graden. Morgen blijft het droog en het wordt gemiddeld zo'n 22 graden. Maandag is het dan opnieuw ook droog met een maximumtemperatuur van 22 graden. Maar daarna zien we wel dat het minder warm wordt met maximumtemperaturen rond 20 graden. En ook wisselvalliger, want met name op dinsdag en woensdag krijgen we veel buien en soms ook onweer. En dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week, de belangrijkste en opvallendste gebeurtenissen van de afgelopen dagen. Dus heel graag tot zometeen.